Hey, goedemorgen. Welkom bij een nieuwe Ups and Down. Ik heb net Jordi naar school gebracht. Man. Echt, wat kan ik tegen de kinderen zeggen? Liam en Sam die zitten daar. Sam is volgens mij in slaap gevallen. Maar die ga ik straks ook even mee naar de huisarts. Want het zit niet lekker bij hem. Alsof hij een hele pak check op heeft gerookt. Boehoe. Maar goed, ik ga heel eventjes mijn jas aandoen en dan gaan we even naar de winkel toe. Want ik moet een paar dingetjes van de kruidvat hebben. En ik moet een paar boodschapjes van de Albert Heijn hebben. Dus daar gaan we even regelen. We zijn weer thuis. Ik heb boodschapjes gedaan voor een aantal dagen. En Sammy naar de fles gegeven, want als hij fruit krijgt dan hoest hij zo erg. Een fles gaat er goed in, dus ik heb liever dat hij een fles krijgt en dat hij zijn voeding binnenkrijgt. Als dat hij niks binnenkrijgt. Ik heb voor Liam heb ik watermeloen meegebracht. Heb je genoeg watermeloentje gehad? Is je klaar? Mama wegzetten? Kun je straks nog eten? Ik heb watermeloentje meegebracht. Hij heeft bijna, ja, hij heeft meer dan de drie kwart op. Dus die gaat even terug de koelkast in. Dan kan hij straks nog een beetje pakken, want hij vindt dat super lekker. En dan, doen we het daarmee. Liam heb ik op bed gelegd, want ja, die moet dadelijk ook weer paraat staan. En ik ben al met Sam een ijsje aan het eten. Maar hij vindt het geen geslaagd plan. Basje en Adriaan. Hij slaapt ook. Even Expeditie Robinson terugkijken en even eten. Oké, ik ben met Sam naar de huisarts geweest. Liam was ook mee. Klein ondeugd. Hij heeft de boel daar weer op stelte zitten zetten. Maar goed, hè? Oké, dat even tezijde. Bij Liam waren de oortjes rood, de keel rood. Het was gewoon geïrriteerd. Het kon zijn dat er nog wel een ontsteking aankwam. Maar meestal is dat de vierde, vijfde dag dat dat zich openbaart. En dan, ja, nou oké, prima. Goed. Toen, hij liet ook zien dat hij ontzettend veel last van slijm had. Hier blijf. Je bent vervelend, jij. Hij liet ook ontzettend veel zien dat hij last had van slijm en snot. Dus ze heeft Silo Metazoline voorgeschreven voor baby's. En die heeft hij net gehad. Gaat al, het werkt al, dus dat gaat goed. Vervolgens zegt ze tegen mij dat ik het zelf niet met de kinderen op mocht halen. Luister, even terzijde. Ik snap dat corona op dit moment de kop opsteekt en alles. Maar wij doen zelftesten. En tot nu toe is elke zelftest negatief geweest. Als die positief was geweest, was ik ook heel eerlijk geweest. Had ik naar de GGD gebeld. Had ik een test laten doen om te zeggen van, hè, we hebben corona. Nou, zegt ze tegen mij, ja, maar die testen die zijn niet betrouwbaar. Ik zeg, waarom worden ze ten eerste verkocht? Die zelf testen. En ten tweede, ik vind het niet normaal dat ik bij wijze van spreken nog een paar uur mijn kind moet laten lijden. Terwijl ik gewoon dat gauw kan ophalen en klaar. Maar goed, oké, prima. Dan staat er op dat recept, staat op dat je bij het corona spreekuur bent geweest. Maar dat corona spreekuur, daar sturen ze op dit moment iedereen heen, heb ik het idee. Want Milo, die is daar ook al een paar keer geweest. Terwijl die helemaal geen coronaklachten had. Maar hij moest daar toch heen. Ik ben nu al een paar keer daar geweest. Waarvan één keer geen coronaklachten. En de rest alleen verkoudheden bij de kindjes. Sam heeft absoluut geen coronaklachten in die zin. Hij heeft niks aan zijn longen, dat soort dingen allemaal. Het is echt zijn oortjes, gewoon
een kinderverkoudheid is dit. Dat bestaat ook nog steeds. Maar, dan zetten ze erop dat je bij coronaspreker bent geweest. En dus de apotheker vraagt aan mij van, waarom bij coronaspreker dan geweest? Dus ik heb het haar uitgelegd. En ik heb ook gezegd van, er bestaat ook nog steeds gewoon een verkoudheid. Ik heb geen klachten. Niels heeft geen klachten. We hebben gewoon de klachten die we altijd al hebben. Er is niks anders aan. En plus we doen zelf testen. Ja. Hè? Dus wat dat betreft. Was ik een beetje heel erg geïrriteerd. Ik ben nu gewoon even op mama gevoel bezig. En mijn mama gevoel zegt. Oh, we hebben trouwens Jordi weer gehaald. Mijn mama gevoel zegt dat Sam zo even gelukkig is. Dus ik heb even de maxicozy mee uit de auto genomen. En hij zit gewoon even lekker in de maxicozy. Niet te lang natuurlijk, maar dan zit hij gewoon even lekker onderuit, lekker relaxed. En dat is wat hij graag wil nu. Dus ik laat hem ook lekker gewoon even zijn ding zo doen. Goedemorgen, het is nog steeds morgen. Ik heb Liam en Sam nu op bed liggen. Sam is nog steeds niet lekker, maar die heeft afgelopen nacht wel gewoon goed geslapen. Ik heb op dit moment gewoon even achterhalen met Jordi. Jordi heeft verschrikkelijk veel buikpijn. We brengen hem wel gewoon naar school toe. We hebben ook met school afgesproken en als het niet gaat moeten ze bellen, dan halen we hem weer op. Maar wat wij thuis doen, dat is niet veel van verschil wat ze op school doen. En iedere keer thuis houden gaat hij ook niet goed wennen op school natuurlijk. Was mijn idee, zo'n idee. We staan eigenlijk gewoon op één lijn in deze situatie. Dus we brengen hem wel gewoon naar school toe. En we laten hem gewoon lekker op school. En ze laten hem gewoon lekker snoezelen. En op de momenten dat het wel kan, gaan ze gewoon dingetjes met hem doen. Maar je ziet gewoon dat hij heel veel buikpijn heeft. En dat doet mij gewoon ontzettend veel pijn als mama zijnde. Ik weet ook even niet hoe dat ik dit precies kan en ga oplossen. Het is gewoon even lastig. Kijk, dat Sam ziek is, overleef ik wel weer. Maar dat het feit met Jordi zijn buikpijn blijft, dat is gewoon... Het is niet leuk om je kind ziek te zien. Maar het is niet leuk. Het is echt niet leuk om je kind die al een beperking heeft. Die nog een beperking heeft in principe. Want hij heeft twee beperkingen. Met zijn darmen zo'n probleem me ziet hebben. Dat is gewoon niet grappig. Je weet gewoon hoe en wat. En vanochtend was de fysio ook hier. En die heeft er ook gewoon bij gestaan. En ze zei ook van... je ziet het ook gewoon bij hem aankomen. Op het moment dat het uit zijn kont moet komen, zie je hem gewoon schreeuwen. Op het moment dat het door zijn darm heen gaat om naar zijn kont toe te gaan, je ziet hem gewoon schreeuwen. Ja. Het is gewoon pijnlijk om te zien. Ik ga heel eventjes nu eten. En dan ga ik heel eventjes proberen te uploaden, want ik heb nog geen tijd hiervoor gehad. Zien we weer verder. Nou, ik ben nu aan het uploaden. En ik heb net het eten al zover klaargemaakt. We eten vandaag macaroni. Dus ik heb tomatensaus gemaakt. Jordi krijgt geen macaroni. Jordi krijgt rijst. Want van macaroni loopt hij vast. En aangezien hij al zo'n buikpijn heeft, ga ik dat allemaal niet... Nee, ik vind dat zielig. Gaan we niet doen. Maar goed, ik ben dus aan het uploaden en ik ben echt, ik weet niet, ik ben niet depressief of zo, maar ik ben gewoon verdrietig om het feit dat Jordi zo met die buikpijn zit. Dat doet je gewoon als moeder zijnde echt wel wat hoor. Niet alleen als moeder zijnde, ook de fysio had straks echt zoiets van, oh, en school, dus... Volgens mij is Sammy wakker. Ik ga boven gauw kijken.
Nee, die is nog niet wakker. Die lag gewoon te hoesten. Dus allebei slapen ze nog. Ik moet over een half uurtje Jordi op gaan halen. Dus ik ga over een kwartiertje ongeveer Sam wel wakker maken hoor. Dat hij in ieder geval weer een flesje heeft. En dat hij eventjes wat gedronken heeft. Ik vind het wel belangrijk dat zijn keel in ieder geval nat blijft. Wat had ik het over? Oh ja, ik had het over Jordi. Nee, als ouder zijnde. Het doet je echt wat als je kind zo ziet. We zijn met dingetjes bezig achter de schermen. Ik kan daar nu nog niet zoveel over vertellen. Dit gaat later allemaal komen. Maar we zijn wel bezig met dingetjes. Best wel ook ingrijpende dingetjes. Niet dat hij het huis gaat of zo of wat dan ook. Hoor. Dat absoluut niet. Maar voor de toekomst van Jordi. Hij blijft gewoon met zijn darmen zitten. En er moet iets gebeuren. Dus wij zijn daar gewoon mee bezig. Ik kan daar gewoon nu nog niet zoveel over vertellen. Want ja. Ik ga daar pas iets over vertellen als ik wat meer concreets heb. En dat ik daar wat meer uitleg over kan geven. En dan pas ga ik er iets over zeggen. Maar mensen, echt. Dit is gewoon niet meer te doen. Het is me gelukt. Liam wakker gemaakt. Sam zit aan zijn fles. Ga nou Liam klaarmaken, jas aan doen. Sam die jas aan doen. En Jordi halen. Nou, we hebben onze grote vent weer opgehaald hoor. Zeker te weten. Hé hey Jordi. Ja. Hé hey, grote vent. Je had het best goed gedaan op school nog, hè? Ja. Lekker ding. En morgen ga je weer en dan is je vrouw Lisanne er, hè? Die vind jij ook heel lief. Ja, kleine tandenknarsert. Ja. Hij heeft het ondanks dat hij buikpijn heeft, heeft hij toch goed gegeten. En heeft hij even geslapen en goed gedronken. En ze hebben muziek gemaakt, dus... Al met al toch goed gegaan. Maar toch zit je dan in je hoofd van... Maar we zijn het er wel... Alle partijen zijn het er wel over eens... Dat we hem niet van school weg moeten houden... Op het moment dat hij buikpijn heeft. Omdat... Hij is wel gewend, maar... Thuis is hij gewend. En dat is eigen. Dus vandaar. Ik ga heel eventjes drinken maken voor de kindjes... En even lekker wat te snoepen geven. En dan even knuffelen met alle kindjes. Want daar heb ik even heel veel behoefte aan. Nou, dit is het resultaat. Als je met één kind bezig bent en het andere kind denkt bij zijn eigen. Laat ik mijn moeder even vervelen. De koektrommel van Joef is kapot. Nou, dan ga ik dit maar opruimen. Ik was bezig met eten, ik heb hem al afgezet. Ik ga daar wel weer verder. En het is weer opgeruimd. Ik heb een schreeuwend kind. En hongerige kinderen. Goedemorgen. Ik heb net Liam en Jordi naar school gebracht. Ik sta nu nog bij Jordi's school. We hebben gisteravond Jordi ook gespoeld. Daarom heb ik ook niet meer gevlogd, want ik was gewoon helemaal klaar mee. Dat hebben we gedaan. Hij was vanochtend wel vrolijker. Dus dat is top. Ik ga nou naar huis toe. Met onze Sam. En dan gaan we even mama en Sammy tijd houden. Ik heb vanochtend lekker met Sam tijd doorgebracht. Niet veel anders gedaan dan alleen dat. Daarna zijn we even naar de winkel geweest. Zoals jullie zagen heeft Jordi gisteren de koektrommel van... Joef kapot gegooid. En daar moet dus een nieuwe voor komen. Dus daar heb ik even een nieuwe pot gehaald. En dat is allemaal prima. Dan ga je naar de Albert Heijn en dan haal je kaasstengels voor Liam. En dan wou ik ook koekjes halen, want ik heb nog geen koekjes meer in huis. Ja. Meen je nou serieus dat koekjes heb meegebracht? Dus die ga ik Niels straks halen. Ik was nog iets vergeten.
Liam ligt al op zijn nest. Die was moe. Heeft de kaasstengel gehad. Een fles gehad. Want meneer wou niet drinken. Maar hij wees allemaal maar naar de fles. Dus die heeft hij nu. Sam is ook lekker zijn fles aan het drinken. En ondertussen televisie aan het kijken. En ik ga heel even Sjoef naar buiten laten. Want mevrouw staat hier te drentelen te doen. Dat ze naar buiten moet. Dus dat gaan we even doen. En dan ga ik zelf eten. Sam is nog steeds wakker. Hij was net wel aan het proberen te slapen. Maar het lukte hem niet. Want zijn neus zat helemaal vol. En ja. Dus dat. Ik heb ook wat klachten. Dus ik heb voor de zoveelste keer afgelopen tijd een zelftest gedaan. Ik zal het een keer laten zien. Kijk, hij is gewoon zo negatief als de pest. Nou zei de huisarts laatst toen ik met Sam naar de dokter was geweest. Van maar die testen zijn allemaal niet betrouwbaar en dit en dat. Als ik dat ding helemaal mijn snavel in douw, hè. En dit is de vijfde test die ik in anderhalf, twee weken doe. Hij is nog steeds negatief. Dan zou er toch op zijn minst een keer een positieve tussen moeten zitten. Dus ja, aan de andere kant ben ik ook weer van mening dat als het geen goede testen zouden zijn, dan zou de overheid ze toch ook niet uit mogen geven. Maar goed, ik heb voor de zoveelste keer achter elkaar negatief getest. Dus het is geen corona, het is gewoon een verkoudheid. Maar ja, wat wil je ook met kinderen, hè? Maar ik wil gewoon zeker voor het onzekere nemen, omdat we ook Jordi hebben. En Jordi gaat naar een school met kindjes die nog meer beperkt zijn als dat Jordi zelf is. Zowel met gezondheid als het lichamelijke. Ja, ik vind dat gewoon belangrijk. Dus vandaar dat ik toch even getest heb, omdat ik zelf nu ook klachten heb. Neus, keel, dat. Dat wil alleen maar zeggen dat het nog steeds geen corona is. Ik heb echt met dat ding zo in mijn hersenen zitten porren. Dus ik wou het even laten zien. Dat ik wel degelijk test, ook al ik zeg dat ik test wel degelijk en hij is nog steeds negatief. Dus dat even gezegd hebbende. Ik ga zo dadelijk Liam wakker maken, want we moeten zo weer Jordi op gaan halen. Oh, mensen. We moeten zo Jordi op gaan halen. En volgens mij had Jordi het vandaag wel goed. Volgens mij heeft het spoelen van zijn darmen wel echt geholpen. Dus daar ben ik heel blij mee. In ieder geval, ik ben positief dat ik negatief ben. Ja. Ondertussen hebben wij Jordi alweer opgehaald. En Sammy ligt lekker met zijn knuffeltje te spelen. Huh? Lekker spelen met jouw knuffeltje, hè? Ja. Ik denk dat hij ook eventjes wil slapen, want ik moet hem straks wakker maken. Oh, kijk uit, schatje. Heb je oud aan? Volgens mij niet. Het is gevaarlijk hier, hè, Sam? Zal mama jou even in de box leggen? Nee. Wat? Nee. Ze moet dan even in de box als hij gaat slapen, anders loop jij hem steeds omver. Ja, wat is er? Wil je hier liggen? Wil je zo liggen? Het is niet veilig hier, hè? Kijk maar. Jordi, je broertje zit hier. Kijk uit, Jordi. Nee, je broertje is hier. Oh, echt. Wat een huishouden. Ik ga het eens even oplossen. Je bent lief.
Maar mama gaat jou loslaten nou, hè? Maar mama moet naar Sammy. Nee. Mama moet naar Sammy, schatje. Mama moet naar Sammy. Ja, je hoeft me niet uit te kleden, schatje. Sam kan momenteel ook niet normaal huilen, omdat Sam zo hees is. Dus ik geef Sam op in. Jordi heeft altijd een innerlijke klok. Die kan geen klok kijken, maar hij heeft wel altijd een innerlijke klok. Om te vertellen, mama, ik heb honger en het is etenstijd, ik moet nu eten. Bewijs, het is nu zo laat. Eten is klaar hoor, ik ga het zo op tafel zetten. Niels komt ook elk moment thuis. Dus, ja. Ja, we gaan eten. Goedemorgen. Ik heb weer een test gedaan. Niks. Maar ja, ik denk dat ik gewoon zelf ook flink de griep te pakken heb. Bedankt, Sam. Ik heb wel de fysio afgezegd, want ja. Ik heb wel verhoging, dus ja, het is slimmer om het niet te doen. Eerder geen verhoging gehad, want ik hou mezelf wel heel goed zeg maar in de smiezen. Maar ja. Jordi is gewoon Jordi. Liam, wat ben je nou aan het doen? Liam is ook gewoon zijn eigenwijze zelf. En ik doe het gewoon rustig aan vandaag. Echt. Maar het is zoals het is. Trouwens, voor de mensen die zeggen, ga dan een coronatest doen. Die is momenteel onmogelijk. Ik heb al lang gekeken. Je hebt nergens plek, nergens kun je terecht. Dus ja, ik kan wel een coronatest willen gaan doen. Maar dat is onmogelijk momenteel. Sammy heb ik net al in bed gelegd. En Liam en Jordi die krijgen nu een boterhammetje. En dan gaan ze ook langzamerhand naar bed. Aap. Liam eet weer alsof zijn leven ervan afhangt. Hij vindt appelstroop gewoon heel lekker. Maar ja, ik ga hier eventjes zorgen dat we hun eten binnen hebben. En dadelijk naar bed gaan. En dan gaat mama ook even gestrekt, denk ik. Ik ga dit denken. Onze Liam is wakker. Nee, dat was Jordi. Die was mama aan het roepen. Nou zit hij lekker even te spelen. En dan gaan we daar drinken. Je hebt al je fles gehad. Want je had al honger, hè? Kleine natnek. Ja, gaat niet helemaal goed met jou, hè? Nee. Is je vervelend allemaal, hè? Ja. Maar Jordi gaat het redelijk. Dan gaat het wel goed mee. Tot nu toe in ieder geval. Maar ja, we hebben niet alles voor het zeggen, hè? Ben jij aan het knuffelen? Ja. Oh. Die beer doet terugpraten, hè? Ik laat ze hier allemaal maar een beetje. Dat ik hem maar weer even omkleed. Omdat hij weer zeiknat is. En slabben helpt niet. 5 minuten en dan is hij weer helemaal doorweekt. Dus ja. Ik ga mijn neus maar weer snuiten. En ja. De andere twee rebels liggen al in bed. Maar Jordi die zit hier te spelen. En hij heeft een knuffel in zijn mond. Oh nee, toch niet. Hij heeft de knuffel vast.
Heb je de knuffel gepakt, jongen? Hè? Moet jij knuffel pakken? Wil jij knuffel vasthouden? Hè? Ik heb dienst vandaag. Ja? Oh, mama vindt het wel heel lief dat je die knuffel wil pakken. Ja. Wil je hem nog knuffelen? Hij wil niet op camera. Oh. Mama bij jou zitten. Mag mama bij jou zitten? Huh? Hij is ondertussen dichterbij aan het kruipen. Ben je bij mama nou aan het kruipen? Hoe wou je kriebelen? Oh, wil je... Oh, wat wil jij nou? Wil je even knuffelen? Waar ben jij? Moet ik aan de kant? Hij is heel blij momenteel. Hè? Ben je blij? Heb je nou minder buikouw? Je buik voelt wel heel goed, hè? Ja. En hij is weer weg. Daar gaat hij weer. Doei. Ben je weg? Nou, dit is dus Jordi. Dan wilde hij even knuffelen en dan is het weer afgelopen. Wij zijn helemaal klaar. Alle kinderen liggen te slapen. Mama is gedoucht. Papa gaat dadelijk douchen. Maar wij gaan alvast afsluiten. Mama is ook offline. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende. Tot de volgende.